Je ziet mij hier ook deze ronding maken, maar ik ga niet helemaal met de ronding hier mee. Dit is de eerste gang. Dat betekent dat ik hier alles wat hierboven zit, kan ik al even weghalen. Dat doe ik dan ook, want dan heb ik een beter zicht op wat er nog staat. Nou, ik ben hier in Broek en daar hebben we met de Jong Breeders een skeer oefenles. Want aanstaande 4 november dan zal de Jong Breeders in Lauwert, in het WTC Expo, dan zal ze een competitie houden met het skeren, het voorbrengen van de beesten en een stukje exterieur. De Jong Breeders dat is een club fanatieke jongeren van 10 tot 30 jaar oud. Dus een landelijke club, er zitten haast 300 leden zitten daarbij aansluiten. En die ben helemaal gek met elkaar. Er ben echt koeënfanaten. Het is die taak aan Joert, want de les net op, de les. Dat is met mij, maar... Nee, ja, ik ben Joert van de organisatie, dus ik moet zien dat de beesten klegen en dat alles in goede baantjes erin. Ik ben nog net keurig geproefd. Je moet er nog beter leren worden om echt op een show voor te brengen. Maar deze keer er net in. Hebben jullie al opgelet? Nee. Natuurlijk. Waarom dus mij? Omdat ik skeren heel leuk vind en ja, ik vind het heel leuk. Ja, waarom vies dat leuk dan? Ik heb wel vaak geskeerd, maar dat moet dan vaak de kop en de poorten skeren en dan ding ik nooit het lief van het keel. Het is ik heel volle kei en dan ik vaak mooi aan de keuring. Dus ik vind het heel leuk. Ja? Ja, dat is goed. Als je aan deze kant staat, dan scheer je dus de hoek van deze kant. Ja, maar niet de zijkant, dus alleen de hoek. Alleen de hoek. Ja. Komt dit goed? Dat is altijd even afwachten, maar daar hopen we wel op natuurlijk. Maar we winnen ons oefenen, dus het is net heel erg dat het een keer fout wordt. Wat vies er niet zo leuk aan? Waarom dus mij? Nou, ik doe zelf mij omdat ik ben kwart is de 3 show in Ljouwt, WTC. En ik doe mij voor het eerst op een skeercompetitie. En Erika is echt heel goed. Dus de leert echt best op maar te letten als het keel echt brengt. Wat zien betere en zwakkere punten binnen. Zodat dat wat kist verbloemen en het oren eruit kist te springen. Ja, dus de jury wordt gewoon een beetje voor het lap gehouden, zeg maar. Ja, stiekem wel een beetje. Hoe word je co-fitter? Ja, dat is een hele goede vraag. Er zijn geen opleidingen voor. Het is heel veel passie, denk ik. Oefenen, passie. Ja, en de liefde voor koeien. En jij gaat nu de hele wereld over. Ja. En nu doe ik een show of 10 per jaar. Maar ik heb 15 jaar lang 42, 43 shows per jaar gedaan. Ja, dus ja. dat, ja. Wat vind jij hier zo leuk aan? Wat maakt het zo leuk voor jou? Het lesgeven of gewoon het scheren? Beide? Nou, het scheren omdat ik dan gewoon iets moois van de koe kan maken. En dat ik echt kan zien dat ik denk, oh, die is echt, ja, die is klaar om te gaan. En het lesgeven is gewoon heel leuk, omdat ik gewoon heel belangrijk vind dat hetgeen wat ik heel leuk vind en de passie, dat dat wel ook gewoon de komende generaties, dat het er ook nog blijft. Is er talent bij vandaag? Altijd. Hoe doe je dat nou? De toplijn is heel moeilijk, vind ik. Maar ik vind het lichaam wat minder moeilijk. Er moet nog wel wat gebeuren. Er moet zeker nog wat gebeuren, ja. Maar het zal pas wel goed komen. Ja? Ja, maar Erika's hulp komt het meestal wel goed.